Afgelopen vrijdag was de première van de nieuwste show van Circus Herman Rens in Venray. In totaal traden de circusartiesten 4 keer op dit weekend. Ondanks de jarenlange ervaringen van de artiesten zelf waren zij toch ook wat gespannen voor de première. Circusdirecteur Milko Stuyvers was zeer tevreden over de eerste show en de reacties daarop. Het was weer fantastisch. De mensen die kwamen al heel enthousiast binnen en ze zaten echt vol spanning te wachten. Wat krijgen we dit jaar weer te wachten? En toen de voorstelling eenmaal begon, toen was het echt een explosie van applaus. En nee, ze vonden het echt weer super. Maar ja, het klopt ook, want het is echt een prachtig mooi programma. Het is Viva Niño, het is het feest van het kind, zullen we maar zeggen. Maar er zitten acts in uit Cuba, uit Argentinië, uit Frankrijk, uit Engeland. We hebben ze echt overal vandaan gehad dit jaar weer. We hebben weer 85 man personeel bij ons, waarvan 20 artiesten, 8 man orkest. Dus we hebben echt weer een topprogramma. Wat er wel miste dit jaar waren de wilde dieren. In het regeerakkoord van de VVD en PvdA staat dat er een verbod komt op wilde dieren in het circus. Circus Herman Rens besloot daarom om dit jaar al een show te maken zonder roofdieren. Dit doet volgens de circusdirecteur echter weinig af aan het spektakel van de voorstelling. Kijk, een circus dat bestaat niet alleen maar uit wilde dieren. Een circus, en zeker het circus zoals Herman Rens dit jaar presenteert, is een circus met alleen maar kwaliteit. We hebben het opgelost door overal hele goede nummers vandaan te halen. Doordat de mensen niet zoiets hebben, jongens, waar zijn de roofdieren? De mensen hebben geen tijd om erover na te denken. Het is afgelopen, de roofdieren komen niet meer. Maar wat hebben wij gedaan? We hebben een fantastische act uit Cuba gehaald. We hebben een prachtig mooie boerderijdieren-act. Met koeien, met varkens, met geiten, met ganzen. Dus de mensen krijgen dieren genoeg. We hebben een prachtig mooi paardennummer uit Italië. We hebben een van de beste hogeschoolrijders uit de wereld, Jasmin Smart. Dat is van de beroemde familie Smart uit Engeland. En nee, echt, de mensen die missen totaal de roofdieren niet. En wij ook niet. Plus Van Dijk en Verbeten hebben de première dit jaar naar Venray gehaald. De organisatie vindt het bijzonder om circusartiesten van over de hele wereld als eerste hier te ontvangen. En het leuke was, ik was gistermiddag al hier om wat dingetjes voor te bereiden en ik voelde de spanning hangen. Je had het erover dat we weer de première hadden. En je ziet aan de artiesten van, oh, gaat het goed komen, vinden de mensen het leuk? En als je dan ziet wat ze uiteindelijk hebben gepresteerd, ja, dan is het gewoon geweldig om weer hier te zijn. En ik heb ze gisteren alvast een applaus gegeven voor het werk wat ze tot nu toe al verricht hebben. Het was echt geweldig. Het circus werd het afgelopen weekend op zich goed bezocht. Het bezoekersaantal was wel iets minder dan voorgaande jaren. Iets dat waarschijnlijk met de crisis te maken heeft. Nou, ik denk dat de mensen toch een beetje uitkijken waar ze het geld aan uitgeven. En dan is het circus toch iets waar ze dan zeggen, nou, daar slaan we het dit jaar even een keer over. De jonge bezoekers die het circus dit weekend wel bezochten, waren het er in ieder geval over eens. Het circus was vooral heel leuk, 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 leuk. Een heel leuk circus. Woensdag 17 april kunnen taalliefhebbers zich over het 8e Venrays voorjaarsdicté buigen. In de aula van het Rijland College kan iedereen die mee wil doen hun Nederlandse taalkennis testen. Elk jaar heeft het dicté een bepaald onderwerp. Ook dit jaar is er weer voor een bijzonder thema gekozen. Het thema dit jaar is Venray by Night, of het nachtleven van Venray. Wat kunnen we daarvan verwachten? Ja, wat kunnen we daarvan verwachten? Alles wat er in Venray gebeurt in de nacht, de voornacht, de vroege ochtend en alles wat daar tussen zit. Het uitgaansleven. Het is met name ook gericht op de jongeren onder ons, het uitgaan, om daar dicté een beetje leuker voor te maken, interessanter en vandaar ook het uitgaansleven van Venray. Vorig jaar schreef burgemeester Hans Gielissen het Venrays dicté. Voor de 8e editie heeft een oud winnaar het dicté mogen maken. Dat doet Stan van Haag. Die heeft het al geschreven. Het ziet er fantastisch uit. En hij gaat het ook voorlezen. Hij is de grote winnaar van de groep Venrays kandidaten. Eigenlijk al een aantal keren. Dus hij was vereerd, maar wij zijn ook vereerd dat hij het gaat doen.
Naast het Venrijsdicté voor volwassenen wordt 's middags om 3 uur eerst het Venrijs Kinderdicté georganiseerd. Dit dicté, geschreven door Toos van Ol, is behoorlijk pittig. Nou, ik denk 8, 9 zinnen die de leerlingen van de basisscholen gaan doen. Er doen 60 leerlingen mee van 17 scholen. En dat is bijzonder, want zij kunnen dus ook heel even al op Rijland sfeer proeven. En dan gaan ze de strijd aan met elkaar om de grote wisselbeker. Mensen uit heel Nederland en zelfs uit België komen speciaal naar Venray om hun taalkundige krachten te meten. Maar het dicté is niet alleen voor dictétijgers bedoeld. Nou, dat is eigenlijk voor iedereen. Iedereen die houdt van taal, iedereen die het leuk vindt om met taal bezig te zijn, daar is het vooral heel leuk voor. In ieder geval die het wil proberen. Het gaat allemaal anoniem. Dus er zal niemand zeggen, oh Piet of Kees heeft maar, of heeft zoveel fouten of wat dan ook. Nee, we praten alleen over de winnaars en de eerste, tweede en derde prijs. En het is, als je al een klein beetje verbazing hebt over Nederlandse taal, je bent een beetje nieuwsgierig, kun je al meedoen. Het gaat om de competitie, maar vooral ook om de gezelligheid. Aanmelden kan via de website. Daar kunt u ook alvast uw taalkennis oefenen. Hun ziel en zaligheid tentoonspreiden. Punt. Het was het grote twistpunt van de raadsvergadering dinsdagavond, het Cultuurhuis. Na een heftige discussie werd de vergadering uiteindelijk geschorst. Nadat er een besluit was genomen over de cameratoezicht bij afvalcontainers, het bedrijventerrein Vennedreef in Oostrum en de huisvesting van arbeidsmigranten, kwam het Cultuurhuis pas om 11 uur 's avonds aan bod. Het voorstel dat er voor de raad lag was om in te stemmen met de visie op het Cultuurhuis en in te stemmen met het doen van een voorstudie naar de kosten van 1 gebouw voor het Cultuurhuis en een analyse van de samenwerking van de 3 organisaties: het Kunstencentrum Jeruzalem, de Bibliotheek en de Schouwburg Venray. Voor de voorstudie moet de raad instemmen met een budget van €15.000. Maar het voorstel riep veel vragen op bij de coalitiepartij Samenwerking Venray en de oppositiepartijen VVD en Inventief. Want wat is nu precies de bedoeling? Wat voor voorstudie gaat er gedaan worden? En is het onderzoek naar 1 gebouw voor de 3 organisaties niet veel te vroeg? De uitleg en antwoorden van wethouder Peters brachten vervolgens geen verheldering voor de partijen. Nadat fractievoorzitter John Michels van het CDA een schorsing aanvroeg, werd besloten om het onderwerp uit te stellen tot een volgende vergadering. De VVD wil voordat zij een besluit kunnen nemen, eerst duidelijkheid krijgen van de wethouder op een aantal vragen. Nou ja, eigenlijk wat houdt het precies in? Hè? Er wordt nu gevraagd voor een bedrag. Het is geen groot bedrag, maar toch. En dan kijk je waar dat bedrag voor besteed wordt. En dat is puur naar onderzoek voor het gebouw. En dan denk ik, welk gebouw? Daar hebben we het nog helemaal niet over gehad. De visie van samenwerking, prima, hartstikke goed. Maar over een gebouw, laten we eerst eens kijken dat onderzoek wat er nog moet komen over hoe gaan die instellingen samenwerken. Hè? Hoe gaat dat op directieniveau? Wat ga je gezamenlijk doen? Dat moet je eerst naar mijn idee duidelijk hebben. Dat is stap 1. En stap 2 zou zijn, wat ze nu eigenlijk vragen, een verder onderzoek naar wat heb je dan daadwerkelijk nodig aan bijvoorbeeld een ruimte of een gebouw. Wat vond u van de reactie van de wethouder vandaag? Ja, jammer. Gemiste kans. Compleet gemiste kans. Ik denk dat hij alle ruimte heeft gekregen om duidelijkheid te geven. En hij komt daar niet uit en blijft in zijn idee over dat dit de juiste volgorde is. En ik ben echt een andere mening toegedaan. Dit is stap 2 en stap 1 zou eerst moeten gebeuren. Het grote bezwaar van de VVD is dus dat er in de voorstudie dus ook al onderzoek wordt gedaan naar een gezamenlijk gebouw. Volgens wethouder Peters zorgt de complexiteit van het project wellicht voor onduidelijkheid bij de raadsleden. Er zitten een aantal onderzoeken in, een ruimtelijke component en een organisatiecomponent. Dat maakt het niet eenvoudiger. En het feit dat we ook mede gesteund door de instellingen snelle stappen willen zetten, zorgt ervoor dat je een aantal dingen wat gelijktijdig wil doen. En ja, je wordt dan in zo'n traject tussen vaststellingen in college en raadsbehandeling en commissievergadering en raadsbehandeling, ben je alweer andere dingen aan het uitzoeken op een rij aan het zetten en krijg je weer nieuwe informatie erbij. En wellicht dat het goed zou zijn om die informaties naast elkaar te zetten op een rij. En dat is ook wat ik nog wil doen. En wat gaat u nu concreet doen voor volgende week donderdag, zodat u de raad wel kan overtuigen om in te stemmen met het voorstel? Nou, wat we in elk geval willen doen is morgen even overleggen van welke dingen wij denken dat hiaten zitten. Misschien nog wel wat contact opnemen met raadsleden
om te zien of als wij bepaalde aanvullingen doen of men daar dan meer aan heeft. Het onderwerp zal zo snel mogelijk in een verlenging van de vergadering besproken worden. De wethouder zal dan met meer informatie komen. Of de wethouder genoeg tijd heeft om met nieuwe en duidelijkere informatie te komen, de VVD heeft er een hard hoofd in. Ik ben bang van niet. Ik hoop echt oprecht van wel. Ik hoop dat we nog in ieder geval wat beter inzicht krijgen over de procesgang. Misschien dat de wethouder daar nog wat aanvullende informatie over zou kunnen geven. Dat zou heel fijn zijn. Is dat niet, dan blijft het zoals het is. En ben ik het niet eens met de volgorde en ben ik het niet eens met de volgorde van de stappen zoals ze nu liggen. Helaas. Gisteren werd door gedeputeerde Patrick van der Broek en Harry Boeschoten, regio-directeur van Staatsbosbeheer, de klimaatbuffer Ooije-Wansum officieel geopend. Onder grote belangstelling werd uitgelegd waar het gebied precies voor gaat dienen. Vorig jaar april startte Staatsbosbeheer en Dienst Landelijk Gebied de werkzaamheden voor een klimaatbuffer in de Oude Maasarm. De klimaatbuffer is een lange, vrij brede geul die is uitgegraven. Deze geul stroomt in de toekomst bij hoogwater vol. Het project is gestart om in te springen op de veranderingen in het klimaat. Je ziet dat het steeds warmer wordt en dat je ook steeds meer neerslag krijgt in kortere perioden. Dus het gaat steeds meer fluctueren en dan moet je ook water opvangen. En daar kan deze klimaatbuffer een perfecte bijdrage aan leveren. Wat draagt de provincie aan dit project bij? Ja, op zich nog niet eens zo heel erg veel. Het is €50.000. Het is echt Staatsbosbeheer die hier het voortouw in neemt en daar ook een stuk financiering aan geeft. Het ministerie draagt daaraan bij en maakt daarmee ook onderdeel uit van het grote project Ooije-Wansum, waar dan wel €210 miljoen in zit, met een enorme bijdrage van de provincie en ook van het Rijk. Want wat draagt het bij voor het project Ooije-Wansum? Waterveiligheid. Hè? Als de Maas opkomt met hoogwater, dan kan hier gewoon water gebufferd worden. En in die zin draagt het gewoon ook bij aan de veiligheid van de mensen van het gebied. Het gebied is zo ingericht dat er allerlei recreatie- en wandelmogelijkheden ontstaan. Er zullen snel bomen en planten gaan groeien. Het moet echter niet weer helemaal gaan dichtgroeien. Mensen uit de omgeving gaan ervoor zorgen dat dit niet gebeurt. Want daar ben ik ook wel blij om dat agrariërs van hier uit de buurt, die gaan ook het gebied beheren. En dat doen ze ook weer met beesten die het dan kort houden. Dus het is ook weer een hele mooie combinatie van een stukje natuur, toerisme, recreatie en ook weer gewoon een stukje inkomsten voor onze eigen boeren.